Is de man op ziek naar hemzelf? Grutte Pier is een groep van christelijke mannen die het zo nou en dan bij elkaar komen om te praten over de rol van de man in de maatschappij, in het gezin en in het leeuwen. Mannencoach Klaas kent hem wel vinden in dit thema en is ik wel benijd. Want Klaas, hoe is het maar de man van nou? Us huiden, de generatie van us, die hebben een soort met van stilzwegen, afspraak van emotionele dingen, daar mag maar nooit meer tegen in zeggen. Dat een beetje. En dat zit er nou een beetje in. Als ik nou het contact met mijn huid zeg, we vielen elkaar in het dwang. Te geren op het tuinsteen, te geren naar de pc. Ja. Dan viel we ons verboen. Maar dat zit vooral in het dwang. Maar ik denk dat ik oors wel ken. Alleen ja, ik denk dat daar een heleboel mannen naar ziek binnen, naar die verbinding met elkaar. Een week lang zullen we aan de slag, maar de mooie van Grutte Pier onder begeleiding van Klaas. Wat zie maar de nijste technisch collega van zijn zoon of het nijste computerspeeltje. Man van alle leeftijden willen altijd Boatje en Scammy haar er net voor. Maar nevens mij Boatje het liefst maar vuur. We beginnen jongen hout hakken en vuur maken. Ja, dat is het makkelijkste hoe ik het zag. Nee. Je bent het Jordaan. Ja, ik is verliezen. Ja, dat komt er al. Ja, zo. Ja. Ik heb wel een veel mee. Wat is dat maar man en vuur? Geweldig, hè? Dan gebeurt er iets, hè? Dat is juist die man die weer actief en dat vuur maken, dat is iets magisch. Ben het ik? Ben ik, hè, als je vuur maakt, is de massage zo gauw er bij je bij komen. Die vinden dat ik machtig. Maar man, ja, voor mij het vuur ik iets. Je kent er zo mooi zien en het leeft en je kent er helemaal in verdwijnen haast, hè? Dus een beetje meditatief haast. Ga je dan ook oren gesprekken? Als op het voetbalveld of in de kantine of op je werk? Ja, ik denk dat je wel oren gesprekken gaan, want je hebt eigenlijk even net echt een doel, zeg maar. Of iets om over te praten. Dus dan komen er sowieso oren gesprekken op gang. Is het echt een mannen ding, Vicky Stoker? Denk ik wel. Ik denk dat de vrouw heel gauw zei van, god, het stinkt hier. En hoe meer rook, hoe mooier wij die vinden. En heeft het ook te krijgen maar dat man Boatje willen? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat het, ik noem het wel de boetenboatje. Dat is best wel mooi. Ik zei, ze krijgt nog in de man, wanneer hebben we dat verleerd eigenlijk? Ja. Om gewoon, vroeger pak je de polstok, ging je de weilanden in, die je echt van die dingen die misschien krijgt naar koen of wol of nou ja, en kwam maar weer pak thuis. Nou, dit is echt mooi. Beetje leuke dingen dan. Ondernemen. Iedereen denkt dat er op zijn eigen manier de beste fikkie stoken kan. Maar ja, dat mag nog even blikken. Dus een stukje competitie, ja, het is leuk om samen met elkaar even onderwijs te wijzen. Maar ik vind het ook leuk om met de band te doen, hè? Veel meidje. En de kerst zoals ik ben met de band wijzen. Dus zou kerst nog wel een beetje lieds wijzen, op best grut. Is het Boatje, Vicky Stoker, lekker Boatje? Ja, fikkie stoken, man mag graag fikkie stoken. Ja, maar zoals de man nou ook even zit, just, ik bedoel, dat het ik. Hè? Ik bedoel, dan komt er even wat te drinken bij en wat te eten en nou, dan onder het genot van dat alles, dan komen we los bij man. Ja. Dan wordt het intiem of zo? Ja, je had een bepaalde binding. Ja.